Daarna hadden we een mooi interview met Vernon Chatelain, internationaal gerenommeerd muzikant. En we vroegen hem over een activiteit die volgende week zondag gaat plaatsvinden. Waarbij vooral voor muziekliefhebbers, gewoon mensen die van muziek houden, van muziek kunnen genieten, gekeken wordt naar de samenkomsten van jazz en tamboe. Dat zijn uiteindelijk twee verschillende muziekstromen geworden, maar die hebben eenzelfde oorsprong. En het is interessant om daar naar te kijken. Het is ook interessant om te horen hoe hij dat muzikaal wil aanvliegen. Kijk naar het gesprek dat we hadden met Vernon Chatelain. Vernon Chatelain, welkom bij Access Journaal. Voor de mensen die je niet kennen, het is een te mooie omschrijving om niet te noemen. Percussionist en componist uit Curaçao, gespecialiseerd in Afro-Caribische muziek, Latin en jazz. Klopt dat? Dat zegt best wel veel inderdaad. Ja. Het is een mooie omschrijving. We gaan het met jou hebben over de Kimina Jazz Day. Die is op 26 april. En voor de mensen die het niet wisten, deze maand is het Jazz Appreciation Month. En in het kader daarvan deze dag. Wat houdt dat precies in op 26 april? Ja, op 26 april gaan we inderdaad bij Museo di Tamboe, Chocolat, dat is Pariba op Curaçao. We gaan het hebben over tamboe, maar ook over jazz. Dus tamboe gaat jazz uitnodigen om even thuis te komen. Mooi. En dan echt te kijken naar de oorsprong van de tamboe en de jazz. Ze hebben een gemeenschappelijke oorsprong. Ze zijn allemaal anders gaan ontwikkelen, maar dat ze ook heel goed in gesprek samen kunnen gaan. Het zijn families die verder gegroeid zijn, maar ze hebben een oorspronkelijke roots. Waarin zit die roots? Die roots zit in de Afro-Caribische roots, de tot slaafgemaakte van toentertijd in Amerika. Dat is dus de jazz. Die is gaan ontwikkelen vanuit New Orleans en door in de hele wereld. En tamboe, ook de Afro-Curaçaoënaars hier. De tot slaafgemaakte en de Afro-Curaçaose bevolking hier, die heeft de tamboe nog behouden. En hoe klinkt dat als dat samenkomt? In een dag met workshops, in een dag met charla's, dus gesprekken tussen een geweldige dokter Rob Delanoy over de jazz, en dokter René Rosalia. En s'avonds heb je dan het concert. Hoe kijk je komt van Curaçao, je woont in Nederland, je hebt de hele wereld rondgereisd. Je weet van allebei de muziekstromingen, tamboe en jazz heel veel. Maar er zijn natuurlijk jazzliefhebbers, die hebben nooit eerder van tamboe gehoord. En er zijn mensen die opgegroeid zijn met tamboe en weinig kennis van jazz hebben. Hoe breng je die samen? Ja, het is geweldig. Het is goed dat je dat vraagt. We organiseren het vooral op een plek dat niet exclusief jazz is, of exclusief tamboe. Open plek, laagdrempelig, iedereen kan komen. Dat is bij Museo di Tamboe. Maar het is ook heel interessant dat je dat vraagt, want de zangeressen van de band, ik heb ze muziek laten horen die wij gaan presenteren. En ze zeiden letterlijk, Vernon, ik heb dit muziek nog nooit gehoord. Nee. Maar het is wel tamboe, dus ik kan er wel iets mee. Oh, mooi. Dus dat is super mooi. Hoe breng je dat samen? Het wordt echt een prachtige dag. We hebben eerste repetities al gehad. Dus ik kijk er echt naar uit. Goed zo. Jij bent ook betrokken geweest bij Cuenta y Tamboe. Ik weet niet of je nog steeds bij... Dat was heel lang geleden al. Sinds 2014. Niet meer. Toen de optredens hier ook lang geleden. Ja, dat is lang geleden, ja. Toen hoorden mensen ook, je kunt zoveel met tamboe. Je kunt er zoveel mee doen. Zeker. Met Quentin Tamboe hebben we zeker dat gedaan. Maar ik heb ook met Randall Corson zelf ook getoerd en gespeeld. Die ook heel veel heeft gedaan met de jazz. En de lokale ritmes, lokale muziekstijlen vanuit Curaçao. En dat een hele andere wending geven. Dus hij is ook onderdeel van de band. Samen met Erik Kalmens, die ook een grootheid is. Die ook, we hadden het net over, heeft iets van 21 keer opgetreden bij de North Sea Jazz Festival. En dat was met zijn band, onder andere ook. Samen naar Katoki toen, dat was jaren 90. Dus het zijn grootheden die echt heel veel weten over de jazz. Maar ook over juist de lokale stromingen, lokale muziek en hoe je dat samenbrengt. Moet je echt muzikaal geschoold zijn om aanwezig te zijn of gewoon van muziek houden? Nee, zeker niet. Echt van muziek houden, van muziek goed muziek.